Nou, wat belangrijk is, dat als uitgangspunt het kinderrechtenverdrag wordt genomen. En dat wij dat ook in feite als Partij van de Arbeid gewoon ontarmen. En daarvan is nou in een amendamentstekst opgenomen dat we dat ook zullen doen. En dat betekent, als dat echt als uitgangspunt wordt vastgelegd, een humaner kinderpardon. En dat vinden we heel belangrijk als Partij van de Arbeid. En dat zo sneu een verslijn worden met het praten op het congres van de PvdA, hè? Ja, zo werkt het binnen een democratische partij nou eenmaal. Je kunt wel alles willen, maar je moet wel een congres hebben die zegt van akkoord ermee. Dus er ligt nou een tekst waar wij met z'n 50 als fractievoorzitters hier in het Noorden ons goed in kunnen vinden. En waar ook de Tweede Kamerfractie zich goed in kunt vinden. Dat is natuurlijk heel belangrijk voor de uitvoering, verdere uitvoering ervan. En daar zijn wij wel ingenomen mee. Ja, de strijd om dit van elkaar te krijgen, dat had heel lang worden. Hoe kon dat nou al een keer? Heel lang geduurd. Ja, kijk, we zijn als Partij van de Arbeid al langer bezig met het kinderpardon. Aan het begin van deze kabinetsperiode is al een fors verbetering geweest van het kinderpardon zelf. Dat is ook vastgelegd in de kabinetsformatie. Dat is ook uitgevoerd. Dat is heel belangrijk. Maar er zijn aan de randen zijn er toch nog een aantal gevallen die er tussendoor vallen, die niet binnen de administratieve regeltjes vallen. En dat leidt tot hele schrijnende voorbeelden die we hebben gezien in de afgelopen jaren. En daarvan hebben we constant aangegeven, ja, dat moet ook worden geregeld. Maar dat dienen de meesten in de tweede keer maar net van jouw partij. Wat vind je ervan dat het allereerst zo moeilijk ging? Ja, dat is niet helemaal waar. Elke keer werd dat individueel geregeld en werd er geprobeerd om dat individueel te regelen. Maar dan kwamen we bij de staatssecretaris uit die erover gaat. En bij de IND die de regels moet toepassen. En dat ging heel erg moeilijk. En daar ging de strijd dus ook constant over. En wij hebben de Tweede Kamerfractie meerdere malen aangesproken van doe daar nou echt eens even wat aan. En ja, ik ben zeer ingenomen met het feit dat de Tweede Kamerfractie op dit ogenblik ook zegt van ja, we gaan er ook echt actief mee aan het werk. Ja, het dat nog een heikel punt was, want je ziet voor verkiezingen, je ziet er net goed voor in de peilingen. Dit zijn net populaire onderwerpen op het sluit in Nederland. Het dat nog lastig was om de PvdA-top toch zo vier te krijgen dat ze er mooi akkoord gaan willen? Nou, lastig. Kijk, zoals u al aangeeft, van het punt speelt al wat langer. Maar vorige maand, toen speelde er een motie in de Tweede Kamer waar wij echt van vonden hier in het Noorden dat er iets gedaan moet worden. En naar aanleiding van die discussie heeft de partijleider ons uitgenodigd, de nieuwe partijleider Asscher ons uitgenodigd. En we hebben de kerstvakantie wat dat betreft gebruikt om dat gesprek aan te gaan. En zoals ik vorige week ook al aangaf, wij hebben wel het gevoel dat wij gehoord zijn. En dat er dus nou echt iets gaat gebeuren. Ja, hoeveel ben gaat het eigenlijk om? Want dat is dan ook een punt. Maar we verwachten je dat er een heel soort ben en ouders en familieleden je dan bleef wel mooi? Nee, maar het zijn hele kleine aantallen. Dus als mensen bang zijn dat er allerlei dingen weer gebeuren. Het zijn hele kleine aantallen. Het gaat om individuele gevallen. In zijn totaliteit weten we dat in het verleden wel eens een soort inschatting gemaakt is. Dat het over 1300 kinderen zou gaan. Waarvan we dus nu al weten, althans dat zijn de statistieken die dat aangeeft, dat daar de helft in ieder geval van weg zijn. En van die 650 die er ongeveer over zijn, ja, daar is de inschatting dat er een aantal echt gewoon wel zou moeten vertrekken volgens de huidige regels. Maar waarbij ook een aantal kinderen echt geworteld zijn. Dat u midden in een havendiploma zitten, gewoon op de korfbal zitten, vriendjes zijn, vriendinnetjes zijn van uw of mijn kinderen. Echt kinderen die geworteld zijn en daarvan moet je die kinderen niet de dupe laten worden. Het is helder. Dank u wel, Fayeta Jochting.